Hallo alla. So, we zijn nu bij dag werk 27 van 50 der Ehemaun Säajen in Moot versprek. Mijn noemen is ungefähr. So, dag werk 27. Wo bist du doarenn in de huisarbeid? Wo bist du doarenn in de huisarbeid? Wo kannst du die doarenn verbeteren? Merk een plan en stel dat in de werkjong. Zielpunkt voor deze werk. Voor je werk dat we ons ziel houden dooraan dat we onze hoogmoed duiden doorleiden en dat we dat een denk voor ons maan duiden. Deze werk houden we ons ziel aan ons Heim. Dat woonhuis wo we wonen en wo onze kastelijke gedachnissen gemerkt worden en den levenstijd aanhouden dat. Doe die zelfs in de vrouw stel. Wat zegt de toestand van dien Heim? Dat vrede en rust verbrengen. Wat is de geest van dat Heim? Dat het leew genoeg zachtheid en schijnheid reden, heeft dat geruch van een werklichen Christ, dat zijt de vrucht van dem Heiligen Geist. Schriftstellen für deze werk, Titus 2 vers 5. Beherrscht zijn, rein, bezorgd Heim, Gott de ene omtes doen, dat woord Gottes niet gelastert wordt. Bezorgd, ein Wäakj te zijn, oppasser, besorja, Heim, de thuisgezet leven. Sprecher 31 vers 15. Zij steht op, wils dat nog dieste is, en jef eet te familje, en een poort te kerkjes. Zij steht tidig op, en dient andere. Opstonen geven verabgonen veel energie. Sprecher 31 vers 27. Zij kijkt nu de weg van familje, en at niet dat brood van vuilheid. Zij is klaar in plicht, zij deed niet tijd ook niet onder tijd onnodig verdrijven. Kijkt nu, at niet klaar in plicht te vertrouwen, niet veel. Tim nu denken. Aber de wahrhaftige Ideal van een christlichen Heim is dat het een stad is om geestlichen te wassen, dat is een stad wo de ouderen zelfs ook wassen, en zo wast in een stromend karakter, gereinigd im geestlichen, in de erkenntnis, in de macht, in de wijsheid, in jedult, zachtheid, gnädig, en in de meerheid van een christlichen gevallen en in de tugenden. Dat is een stad wo Kinder wassen kan en dat physische sterkte wassen en de gezondheid en opgetrokken in alles wat waar is. Mannen en vrouwen van een gouden karakter. J.R. Miller. Merk dat baste doavon een besorja Heim te zijn, dat aula te Gott siene eer. Merk dat baste doavon zoals du de jedult enfiascht en de jnodvolle leew, en zoals du bekjemmat bist in de arbeid Heim, met metleet en vestentnis voor diene familje, en aules doano kjikjen, dat het schijnjet in seinen dat baste doavon te merken, wat du meermaal veel van is met ne kleine Heim, en merk dat voor ne goede gemeenschap met al die Heim. Dat huishouden is gemeint een schijngoenen te zijn, neem dat alle aan. Dat is voorzichtig een glas met bloemen uitzetten. Dat is wo Gott ons mamas handgesteld heeft om kracht bezit onze kinderen toe te leren. Dat is wo karakter gemasterd wordt. Dat is wo vergeving geleerd wordt. Dat is wo we Gott verherrlichen, zoals we gehoorzaam zijn. Doorwegen wil we ook dat de jongere vrouwen zich bevrijen, kinderen gaan, dat huis leiden, keine gelegenheid dem jener te geven schuldig te reden. 1 Timotheus 4 vers 14. Dat zij keine gelegenheid den Zutun gaf de familje te schalen. Eine warnung vom uit de schrift. 1 Timotheus 4 vers 13. In alle taub leren zij veel te zijn en wandelen van huis te huis, en niet bloos veel, aber ook verklauwen en schaffen raam en reden dingen wat zij niet zullen. Is zin weer dat zij veel werden. Ohne Moot mag mensen van huis te huis gingen zij spazieren, oder von te von, verklauwen, plüderen en raamreden, en vertaalden zond wat zij niet zullen.
Bezorgd Heim meint mehr als bloß thuis bleiben. Dort braucht eine ernstliche Handguf, eine Nordhofje amjehen fertigschaffen mit ein Hort, wat an dem Herrn festgesagt ist, en dort Heim. Soos eine jährliche Früh hol wir uns auch von dort fühlen en merken sicher, dat onze Kinder dort selbst gedaan. Uit dort einer verabgeht in die Verantwortlichkeiten im Heim, so als einer nur kijkt, dat het aula am Schaffen bleibt en die kleine Dinge, wat durch fehlen te fixen. Dinge, wat durch helpen, einem sein Siene vor leichter zu merken, nicht eine List geben, danach zu daunen fehlt, aber lieber selbst sein, dort mit die Kinder taub zu lehren, en in den seltenen Tijd leerst du de Kinder. Zoals ne jährliche Früh sei für sich Gott zu ehren, onze Vliet wordt sich bewiesen, en all onze Ansichten in ons Leben, zoals wie onze Kinder lehren, wat wird zu achten, ihren Vater zu leben, auch einer dem anderen. Ab Platz onze Anstrengung, zoals die Sorja im Heim, zoals die kjikjen, ever dat gebied wat ons oomtje verzorgen deed, wo immer, wo einfach dort mag sein, die wordt dort Heim zu einer ruhige Stadt merken. Eine Schutzplatz von Fried, Leew in Orde, wo oomtje die Trost fängt, zoals hij terugkam. Eine eigenschaftliche Früh als ein Kronte oomtje, aber sei die durch Schon bringt, als es verfüllt in seine Knerkes. Spreche 12 Vers 4. Der nu vertelde Abmunterung. Bezorgd Heim meint mehr als bloß thuis bleiben, dort ist ein Hort, wat durch festgesagt ist an dort Heim. Ne wahrhaftige Helpersche wird sich nutzbar merken zu Ehemaun. Von Debbie Pearl. Praktische Werkstoppen. Wo kannst du deine Arbeitskans im Haus verbessern? Merk eine Liste von den Stärken, worin du waschen kannst, mache Trachriemen, Eten merken, ein friedlichen Heim verschaffen. Merk einen Plan, so's wo du verabgehen kannst, in der Stärke die zu verbessern. Hol dein Ziel daran, deine Familie mit Frieden und Meinung zu bedienen. Frau Gott nu de Leitung, dein Heim eine Stadt zu merken, wat verherrlichen det. Workbuch Uitschnitt. Zeitungen schreiben. Schrieb de sterke Doel, woran du die Verbesserung kannst, zoals ein besorja im Heim. Verschritt Bereich für diese Werk. Hol dein Ziel an eine Stadt, wo du kannst besser tun als ein besorja im Heim. Du nimmst die praktischen Stoppen en de uitgewählte Stärken non te gunnen, wat immer dat mag zijn, Trachriemen, Eten merken oder Reinmerken. Ik merk dat wo meine Worten Fried, Leew en Orde im Heim nan brachten. Ik verhield me met genoeg en blijf aanhoudend in de proefstek. Ik duid me bezinnen en wo meine Anstrengungen meine Familie te bedienen, wo dat Gott von der diese Werk verherrlichen det. Dankzij Gottes Segen met je alle, tot nächste Mal.